Wij zijn heel blij dat na een aantal keren uitstellen Jos nu in het midden is. Ja. Om voor te dragen uit zijn werk. Jos van Hest, bekende schrijver, dichter toch wel in Nederland. Geboren in 1946 in Eindhoven. Ja, 46. Heb ik gelezen. Ja, klopt. En, voor binnenkort 76. Zijn we daar vanaf? Nou, we zijn ik wil er zo nog even op terugkomen. Oh. Ja, precies. Jos presenteert maandelijks op podia in de OBA, elke laatste zaterdag van de maand. Ja, dat gaat nu aanstaande zaterdag ook weer beginnen, na zoveel tijd. Ja. Oké, mooi. Ik geloof niet dat Jos een microfoon nodig Jos, een vraag. Een aantal vragen aan jou. Ja. De kennismaking met de poëzie. In welke fase in jouw leven is dat een beetje geweest? Oh, dat is best, ik denk middelbare school. Laat me zo, Ja. Iedereen kan het wel verstaan, ik praat heel duidelijk. Tot achter de etalageramen. Ik denk op de middelbare school dat het eigenlijk begonnen is. We hadden een boek, dat heette Literaire Kunst. Dat was van Lodewijk. En er stonden allemaal stijlfiguren, werd uitgelegd. Maar ook met stukjes, met citaten uit van gedichten. En die las ik en die vond ik fantastisch. Ik had een hele leuke leraar Nederlands. En op een bepaald moment had hij een bloemlezing, gaf hij aan me. En nou, daar was ik zo van onder de indruk. Ik denk dat het toen een beetje begonnen is. Ja. En toen kwam je interesse en je liefde voor de poëzie. Ja. En ben je toen ook al zelf begonnen met schrijven? Ja, ik ben heel gauw zelf gaan schrijven. Ja, dat doet iedere kind en puber toch. Dus ik deed dat ook. En ik stuurde dat op naar het Eindhovens Dagblad, want ik kom uit Eindhoven. En daar werd het ook in gepubliceerd. En een moeder van een vriendin van me, die las dat ook. En die zei, ik snap er niks van. Oh. Ik liet dat zo, want ik vond het zelf ook niet om te snappen. Want je hoeft het niet te snappen. Maar als het gepubliceerd werd, dan had het toch wel al enig niveau, denk ik dan. Maar het was hartstikke goed. Hartstikke. En is er in al die jaren, is daar een ontwikkeling geweest, een verandering? Ben je gaandeweg een andere richting ingegaan? Nou, ik schrijf dus al wel gedichten mijn hele leven. Maar als er iemand is hier in dit etablissement die twijfelt over wat hij schrijft, dan ben ik het. Oké. Ja. Dus ik vind het altijd heel moeilijk, niet zozeer om iets te schrijven, vind ik soms ook moeilijk, maar ook leuk. Ik vind van schrijven het fijne als het af is. En het schrijven zelf, dat vind ik ook wel puzzelen soms en ingewikkeld en moeilijk, maar als het af is, dan ben ik blij. Maar ik ga ook altijd twijfelen, is het wel goed genoeg? Wil ik meteen even een andere vraag stellen. Oh, ja? Want wanneer weet jij of een gedicht af is? Want ik weet dat heel veel mensen daarbij worstelen. Wanneer is iets af? Een gedicht is nooit af. Een gedicht kan altijd beter. En dat weet ik. En dat weet ik ook van andere dichters en van anderen. Ik ben ook redacteur van dichters die wel publiceren. En ik dus minder. En dan gaan we ook altijd heel erg kijken van wat er staat en of het beter kan. Een gedicht kan altijd beter. En dat is natuurlijk een ellende. Want het zou af moeten zijn. Maar dat is het niet. En op een bepaald moment moet je denken, het is af en ik kijk er niet meer naar. Er zijn wel dichters, Hugo Claus is er bijvoorbeeld een, die als er een nieuwe druk kwam, ging die altijd alles weer veranderen. En daar voel ik ook wel veel voor. Maar het is een afspraak met jezelf. Dit is af, of hier kijk ik niet meer naar, of dit vind ik nu zo vervelend geworden. Het is af. Dan ben je er vanaf. Ik wil het niet meer zien. Maar een echt... Ja, er zijn natuurlijk klassieke gedichten in de Nederlandse literatuur. Daar ga ik straks het even over hebben.
Misschien, als er tijd is. En ja, die vind ik wel, er zijn wel gedichten waarvan ik denk van ja, die zijn af. Daar mag een dichter helemaal niet meer aankomen. En veel gedichten die ik afvind, hebben gelukkig dichters die dood zijn. Dus die kunnen er niet meer aan zitten. Een ander vraagje. Wat vind je van cafélezen? Is er past dit in de Nederlandse poëziecultuur om gedichten te lezen in cafés? Wat is jouw idee hierover? Oh ja, gewoon, ik kan natuurlijk niet zeggen van, ik heb daar geen idee over. Als ik midden in een café sta, en wat voor café, een café met heel veel literaire historie, is dit. En als je hier staat op de trappen waar zoveel talent overheen gegaan is en zoveel woorden geklonken hebben, dan is dat echt heel erg bijzonder. Dus ja, literatuur, poëzie en café, dat hoort absoluut op een bepaalde manier bij elkaar. Maar ik ben zelf niet zo'n caféganger. Nee, maar dat... Ja. Moet misschien ook beter worden. Ik zal gewoon mijn eigen weg blijven volgen. Vorig jaar, had ik het net even kort al over, ben je 75 geworden. En heb je dat op een speciale manier gevierd? Is er nog iets bijzonders gebeurd? Hoe heb je dat ervaren die dag? Ja, ik geef altijd een groot feest als ik jarig ben. Doe ik ieder jaar. En dus thuis. En dan komen er een heleboel mensen. Het kon vorig jaar niet, het jaar daarvoor ook al niet. Corona. En voor mijn 75ste driekwart eeuw kon het ook niet. En mijn man Jan had iets bedacht, dat wist ik helemaal niet. En die had een heleboel mensen uitgenodigd om mij post te sturen. Want wij zouden het niet in Amsterdam vieren, maar in Sint-Jacobi-parochie. Dat is in Friesland. En daar hadden we een huisje gehuurd. En een heleboel mensen die uitgenodigd waren om voor mij iets te doen. Een kaart te sturen of een taart te sturen. Of wat dan ook. Die zouden dat naar Sint-Jacobi-parochie, naar dat huisje sturen. Daar had Jan allemaal voor gezorgd. Dat wist ik helemaal niet. Helemaal ging dat buiten mij om. En dat was een huisje van een boeren-echtpaar. Die in de boerderij woonden. Maar hun dochter die verhuurde dat huisje en die woonde in het dorp. En op die dorpstraat, daar zouden al die post zou daar worden bezorgd. Nou, dat heeft die dochter, Vrouwtje heet ze, Vrouwtje, die heeft dat geweten, want die post in Sint-Jacobi-parochie is heel klein. Er is maar een halve postbode, geloof ik, en die kwam steeds, was een vrouw, en die bracht steeds pakken post bij Vrouwtje binnen. Zei van, wat is hier aan de hand? En Vrouwtje die zei, ja, dat is iemand die jarig is en zo. En die postbode die vond het zo leuk dat ze zelf ook een kaart ging schrijven. Die ging er ook bij. En toen werd ik jarig, 12 uur, 's nachts is iedereen altijd, en toen hadden we champagne. Ik kreeg cadeaus en zo. En toen dacht ik van, nou, het is een fijne verjaardag. En toen zei Jan tegen mij, nu doe je even je ogen dicht. Ik ben trouw. En ik deed mijn ogen dicht, mag je ze weer open doen. Stond er een enorme grote postzak naast me op de stoel. Helemaal vol. En ik wist niet wat ik zag. En het waren allemaal brieven en kaarten en pakjes. En later kwam de postbode nog een keer met een extra postzak. Dus het was echt... Ik ben weken, maanden bezig geweest om het allemaal te beantwoorden. Dus ik wil dat nu komend jaar niet. Want... Nooit meemaken. Oh. En sommige mensen die wachten nog steeds op een bedankje. Ja, zo. Nou, het lijkt me een hele prachtige, bijzondere ervaring. Ja. Voor één keer. Ja. Wat doet je leeftijd met je? Dat vind ik een beetje moeilijk. Ik denk dat iedereen dat wel moeilijk vindt, wat een leeftijd met je doet. Je komt hoe langer hoe dichter bij de dood te staan. Om dat maar als allereerste te zeggen. Je hebt het meeste gehad en het minste heb je nog voor je. Dat vind ik wel heel erg confronterend. Wat ik ook confronterend vind is dat heel veel mensen in mijn omgeving, de meest lieve,
die gaan dood. Er hangen er vandaag twee portretten. Het een is van Ronald, die hier ook hangt zijn eigen werk. Ronald in jongere uitvoering. En dat is een schilderijtje, straks maar bekijken, gemaakt door Maartje Jacquet. En daarnaast hangt Tony Hollanders. Nou, twee mensen die jullie heel erg bekend zijn hier vanuit Elders. En twee hele dierbare vrienden van Jan en mij ook. En ja, dat soort mensen die gaan allemaal dood. En dat is verschrikkelijk, ik ben er erg op tegen. Ja. Ik ben een beetje eens. Ja. Ik vind het wel fijn om hun naam even genoemd te hebben. Ja. Mooi, dankjewel. Een andere vraag. Hoe zie je poëzie als onderdeel van de maatschappij? En kun je met poëzie de jeugd stimuleren om een bijdrage te leveren? Kun je überhaupt de jeugd stimuleren om poëzie te lezen en te schrijven? Ja, op het laatste is het volmondig ja. Hè? Ik werk heel veel met jeugd, met kinderen en met jongeren. Kinderen, de hele basisschoolleeftijd, van kleuters tot en met groep 8. Maar ook met jongeren uit de brugklas en ouder met studenten. Altijd over poëzie, om poëzie te lezen en om zelf poëzie te schrijven. En ja, dat is mijn roeping, klinkt zo raar, maar ik doe dat al 40, 50 jaar of zo. En ik heb dat ontwikkeld omdat ik vind dat het heel erg belangrijk is. Ik kan er heel lang over praten, dus dat ga ik niet doen. Maar ik vind het belangrijk voor kinderen, voor jongeren en ook voor volwassenen om erachter te komen, en als ze het al weten, om dan te blijven vinden dat taal van jou is. En ze leren op school al heel gauw dat taal van de meester, van de juf is, of van het boek, van het taalboek. En dat ze de goede antwoorden moeten geven op taal en in taal. En het zal ook allemaal wel. Ik ben er heel erg op tegen goede antwoorden. Ik ben voor je eigen antwoorden. En dus ik kom op heel veel scholen, dat leg ik uit, waar de meester en juf bij zit. Van ja, kijk, die meester en de juf die willen heel veel van jou weten. Die vragen steeds maar dat, meestal is dat niet echt, zijn dat niet echte vragen, het zijn controlevragen. Die willen eigenlijk weten of je iets gesnapt hebt. Of iets met een D of met een T moet. En hoe de koning van België heet. En wat kolonialisme is. En een definitie daarvan. Of je dat begrepen hebt. Daar zijn de meesters en juffen, en nog erger docenten, heel erg voor. En die vragen stellen ze. Maar ze vragen zelden of nooit aan kinderen, wat denk jij nou wat geluk is? Of hoe oud ben jij? En doe eens een som 2 keer zoveel. En hoe ziet het leven, hoe ziet jouw leven er dan uit, denk je? Nou, dat soort vragen, die vind ik heel erg belangrijk. Om na te denken over leven en over dood. En over afscheid en over leuke dingen die je meemaakt en minder leuke dingen. En kinderen kunnen dat heel goed, maar ze leren het af. En ik ben iemand die hen dat niet aanleert, maar ik ben iemand die dat bij hen wakker houdt. En daar schrijven ze dan over. Hier is een heleboel over te vertellen, maar dit gaat te ver nu. Dus het thema vrijheid speelt een grote rol in jouw leven. Vrijheid, ja. Ja, want door taal kun je je vrij voelen. En hoe ellendig de maatschappij soms ook is, of vaak ook is, of wat er ook gebeurt op het journaal, en wat je raakt en wat je treft, wat kinderen raakt en treft en ons ook. Daardoor kun je ontzettend in de mineur raken en het ook niet meer weten en ironisch worden of sarcastisch of cynisch. En ik ben niet zo iemand. Ik vind dat er altijd hoop is op een andere wereld en dat we daar taal en verbeeldingskracht die in taal zit, dat we die daarvoor nodig hebben. En dat maakt mensen in
als je daarvan doordrongen bent, je hoeft niet allemaal dichters te worden, hè? Het kan ook op een andere manier. Maar als je daarvan doordrongen bent, nou, dan word je een ruimhartig mens die wat te zeggen heeft. Ook al doe je dat misschien niet met woorden, maar op een andere manier. Het kan ook in je gedrag zitten. Wat heel positief is, waarmee je het leven invult. Vrij geestig. Ja, daar geloof ik heel sterk in. Ja, daar valt geen oorlog tegen te winnen. Goed zo, we zitten bij een oorlog. Dus... Jos, bedankt voor deze toch mooie interview. We hebben een mooi inkijkje in jouw ideeën over poëzie en het leven en kinderen en wat het allemaal kan brengen gekregen. En ik denk dat we heel graag nu naar een aantal van jouw gedichten willen luisteren. Graag.